Thuis. Slapen. Ja, we hebben even een filmpje gemaakt en dat willen we graag aan jullie zien. Het is vrijdagavond 5:45 en de repetitie van de orkestklas gaat beginnen. Ah, de orkestklas speelt de clockdance. Leuk nummer. Dan mag je lekker hard op de grond stampen. Wel in de maat natuurlijk. Maar kijk nou, Lisanne kan niet met haar voeten bij de grond. Zou je niet met je voeten bij de grond kunnen? En wordt weggestuurd. Het moet echt harder. Kan het harder? Niet? Moeten jullie ook maar gaan? Oh ja, daar was ik al bang voor. Een bekend probleem bij tromboniste Merle. Op trombone kun je spelen in 7 posities. Merle kan alleen in de eerste 5 posities. Daarna worden haar armen te kort. Er zijn wel speciale trombones voor kinderen, maar ja, die zijn zo duur. Dus ja, moet je maar gaan, ik kan er niks aan doen. Kijk nou, er staan kleine baritons speciaal voor kinderen. Matthijs wordt er helemaal blij van. Dit formaat past toch veel beter bij hem. Maar dat is nou jammer. Deze bariton is van een andere vereniging. Hij moet hem weer inleveren. Doei! Zacht spelen op zo'n grote sax valt ook niet mee. Als de dirigent zo doorgaat, houdt ze geen orkest over. Ja, ja, mevrouw de dirigent. Heb jij even geluk dat er ook volwassene mensen beginnen met muziek maken? Is er in ieder geval nog iemand over? Oh, weet je niet wat je nu moet? Nou, Matthijs wel hoor. Mensen in de zaal, nu heb ik jullie hulp nodig. En niet een klein beetje, maar heel veel hulp. Als jullie het projectje van Eendracht nu even op de eerste plaats zetten, dan kan Eendracht voor ons allemaal een instrument op maat kopen. Ik slaap lekker vannacht als u stemt op Eendracht.